Ik werk om mijn woede, mijn verbijstering en om mijn liefde voor God vast te leggen in de muziek. Woede, omdat het leven zo kort is om tegengewerkt te worden. Verbijstering over mensen die even tevreden zijn, omdat ze een moment geen angst hebben voor het onbekende en voor de liefde. Ik componeer voor God. Ik speel voor God. Ook al wil niemand luisteren, ik maak de muziek. Niet iedereen heeft de fijngevoeligheid om te luisteren naar een ander mens. Maar de klanken van het orgel of de viool. Of de harpsichord onthullen een hart. De kinderen die zich vervelen tijdens de dienst, de vrouwen op de markt, de mannen in hun kantoor, hun gezichten verraadt het gehoor. De mondhoeken, de glinstering, maar ook de afkeer. Ik schep de melodie, ik meng, ik herhaal. En verdiep en verlicht. Halleluja. Ik laat me graag wegsturen door mannen die bang zijn omdat ik niet maak wat ze van mij verwachten. Het maakt mij niet uit waar ik ben. Ik zal niet in de maat lopen. Laat mij maar woedend zijn. Omdat ze te weinig betalen. Omdat ze niet luisteren. Ik blijf doorwerken. Net zo lang totdat ik iemand bereikt heb die het herkent. En die het doorgeeft. En anders maak ik het voor God. Want die is groter dan ik en groter dan alles wat ik ken. Mij niet te vertellen of ik de weg kwijt ben of dat ik er juist op loop. U hoeft alleen maar te luisteren.